Hield dit meer leerling maakt ze haar een opleiding dus al op het Friesland College. In de aanronde jaren had de schoolmeester bot haar een bijsdien om problemen bij studenten te signaleren. Op het moment dat het lijkt alsof een jongere vastloopt, dan is inderdaad de coach altijd natuurlijk direct degene die dat gesprek met de jongeren aangaat. Maar ook iemand van de school als werkplaats, de professional die erbij komt, die ondersteunt erbij. En soms inderdaad is het nodig dat iemand er even tijdelijk uitgaat. En dan gaat hij naar een pitstop of naar een reboundvoorziening. Wanneer ze tijdelijk aan hun eigen ontwikkeling kunnen gaan werken. En komen dan hopelijk wat beter voorbereid terug. Het Friesland College had mijn waar 9400 studenten in Ljouten op het Jereveen. 293 mensen gingen verliezen hier van scholen zonder diploma. Daarmee binnen ze tevreden, maar Van der Heijden zocht ik verbeterings. Wij zijn blij, we zijn trots. We denken dat het nog een stukje beter kan. Dat denkt de minister ook. Die heeft ook gezegd, we zijn enorm op de goede weg. Maar we willen nog verder kijken of we nog meer jongeren binnenboord kunnen houden. Naast het Friesland College scoort ik de oren Frieske mbo-scholen, de Friese Poort, beter als het gemiddelde. Neffens Van der Heijden had het leger het tal schoolverlitten, te meidje met de instelling van de studenten zelfs. Ik zie inderdaad dat jongeren beter bewust bezig zijn met van wat wil ik later, wat wil ik na deze opleidingen gaan doen. Het is voor hun allemaal niet zo gemakkelijk om een plekje te vinden in die best wel ingewikkelde arbeidsmarkt en maatschappij. Dus het bewust kiezen en het bewust ervoor gaan, dat is absoluut aanwezig. Ik landelijk jong gaat het goed. Het tal schoolverlitters op mbo-school leidt haast 3 keer zo leeg als 15 jaar.